Hield dit meer werklezen in Friesland. Het oude hier is het tal WW-uitkerings maar haast een kwart groeit, zo meldt het UWV. Landelijk ben er 100.000 werklezen bijkwam. In 2013 ben ik een soort bedrijf failliet gaan. 12% meer als het jaar ervoor. Donksilo's moet het daarna geen dak meer hebben, vinden het melkveehoudersvakboen en LTO. Dat is veiliger voor de mensen en net skeerlijker voor het milieu. In kwarten komt er een rapport van de Onderzoeksraad voor Veiligheid over donksilo's, naar oorleiding van het ongeluk in Makkingeer verleden jaar. De scootjefamilie Meter wil net zielen met de A van Akrum in het zeil, maar met de eigen namen. Het SKS-bestuur vindt dat het scootje wel voor Akrum uitkomen kan, het wemplak van de Meters. Juster maken de scootjefamilie bekend dat ze net langer van Bols het zielen willen. Supporters van SC Heerenveen hadden oude nacht bij het Cambuurstadion een spandoek van Klein Duimpje ophangen en een paar lietse lezers pleerst. Dat zou beter passen bij Cambuur als de Celskeer zijn bijnamen de slapende reus. Snijn is de derby tussen Cambuur en Heerenveen. Vannacht is het om het vriespunt heen, kans op Rijn en weer te sneeuwen. De wind komt uit het zuidesten, is matig. Morgen waait de wind uit dezelfde hoeken. Het is meest droeg, maar een lietse kans op zinnen. Het bloed krekt boven 0.